Un feliz dia, un feliz tarde, mi casa patur. Gente que está seguindo nós também via a plataforma entrevista com de forma aqui nós que vai começar, nós vamos assim um coisa diferente, um coisa outro. Então depois que Hopi a pidi, me te quer que é necessário que dê temporada aqui. Andando para a seguinte eleição, nós vamos papel cu. Então papel cu tem uma essência bonita, diferente, outro, para sobrar, tu ainda me compreender, é trabalho que também para a diáspora. É diáspora de pueblo, de nos coração, é diáspora que está viva de exterior, então onde tem visão que nós que seguimos. Para que eu show aqui, especificamente, me também há assim invitação especial na Yap Yonkers, que está de série A, número 27. Então, nós levamos uma conversação amena para sobre essa aqui junto, nós vamos carga met de keren etapa aqui, mas we met de keren ding een brug. We moeten de brug gaan bouwen, para nós por lograr lo mejor. Então, den papieku, dat een gesprek met elkaar. Een gesprek voor een betere koninkrijk. Een gesprek para tur hene porta junto, para nós por compreender si. É coisa que não está de nós mesmos. É para tur hende porta milhão cidadão. En samen zullen we dit gaan doen. En ik laat Jaap eerst een introductie doen, maar we hebben een speciale gast die we elke keer ook bij elkaar zullen brengen. En we hebben ook de plaats voor iedereen om erbij bij ons te zijn, samen in Papjekoe, in gesprek met elkaar. Jaap gaat zo meteen beginnen ook om zijn papiaments heel goed te gaan studeren, want hij vindt ook papiaments, maar hij gaat me ook Fries leren. En ons, laten we zo zeggen. Ja, ons Fries leren. Maar goed, ja, welkom. Welkom in Papjekoe. Papjekoe is ook van jou. Een kleine introductie. En dan gaan we ook Tanja introduceren. Ja, dankjewel Gwendol. Nou, goedenavond iedereen. Voor jullie op de eilanden natuurlijk goedemiddag. Mijn naam is Jaap Jonkers. Ik ken Gwendol sinds een tijdje nu en wij zijn allebei politiek actief. Maar ik neem jullie graag even mee in waarom we dit doen en wie ik ben. En dat verhaal dat begint niet in Nederland, waar ik nu woon. Maar dat begint helemaal in Zuid-Amerika, in Bolivia, waar ik geboren ben. En ik heet Jaap Jonkers en ik weet dat ik er niet per se zo uitzie, maar het is toch zo. Ik ben als een klein kind te vondeling gelegd in La Paz, de hoofdstad van Bolivia. En ik ben als een klein kind geadopteerd en in Nederland komen wonen. Maar ik heb nog steeds hele sterke gevoelens voor Zuid-Amerika, Latijns-Amerika. Voor iedereen die daar woont in die delen van het Koninkrijk die soms wel eens vergeten worden. Maar waar juist ik vind, we moeten de banden aanhalen. Ervoor zorgen dat de samenwerking in het Koninkrijk beter wordt. En als lid van het CDA en nu kandidaat op de kandidaatlijst wil ik mij hard maken om de komende periode jullie verhalen, jullie adviezen, jullie tips, om die op te halen en juist daardoor een betere samenwerking te realiseren tussen Nederland en alle andere delen van het Koninkrijk, op welk eiland je ook woont. En ook als je hier in Nederland woont en je hebt familie of je hebt vrienden op de eilanden. Ja, ik kom heel graag met jullie in contact en Gwendol ook. Gwendol, dankjewel voor het opstarten van dit mooie initiatief. Ja, en laten we het gesprek aangaan met elkaar. Zeker. Maneira Jaap mensen introducir mensen met keren que então cos único nós está sendo agora aqui, então met agradecer a plataforma de entrevista ku. Dus ik zeg gewoon dat wij de platform bedanken en voor de zekerheid dat iedereen ook altijd welkom is, alle commentaren, want dit is een gesprek met iedereen. En daarom hebben we ook vandaag een hele speciale gast die we samen in gesprek willen gaan. En zodoende gaan we dit doen, elke zondag in Nederland om 7 uur, laten we zo zeggen, en hier op Curaçao om 2 uur. Maar in de diaspora heb je overal mensen. Dus laten we spelen. Toen hen te zien ons door ora. En toen ik koos ik me te een koos voor hen te comprender dat politiek om mensen gaat. Het zorg voor het gemeenschap. En dat is het belangrijkste. In onze idealen hebben we dezelfde doel. De mens moet eerst gaan. En de mensen
moeten altijd belangrijk staan. En uiteindelijk, zo, met deze platform, geven we ook kracht met onze woorden. Niet alleen maar in onze, dus niet alleen maar in onze woorden, maar in onze acties. Dus dat is de belangrijkste. En what is going to unite us better is that we're gonna talk all the languages in the kingdom on our platform. Daarom heet het ook Papiaku. Papiaku betekent in gesprek gaan, in a conversation with. And today, our special guest is, I leave it to you, Jaap. I leave it to you. Ja, onze speciale gast van vandaag is een vrouw die ik een paar weken geleden heb ontmoet. Ze woont nu in Beverwijk, maar laat ik haar naam gewoon zeggen. Tania Atula Henriquez. Kan zij al in de show komen, Gwendol? Yes. Super. Ze komt zo meteen in. Laten we zo checken. Tania? Komt Tania erin? Let's see. Ja. Ja, Ze is eruit gevallen. Ze komt zo meteen weer terug. Maar verder. Dus ja. Je hebt ook een hele mooie verband gelegd in hoe alles is begonnen voor je. En ook in verschil van... Ja, we kennen nu elkaar sinds in Nederland. Toen jij je eerste presentatie ook hebt gedaan. En ik zat een gedeelte van je team. Je zit bij de CDA. Wat betekent eigenlijk CDA voor je? Ja, dat is een hele mooie vraag, Gwendol. Kijk, ik geloof dat in samenwerking en zorg voor elkaar, dat daar de kern zit van onze boodschap. En het CDA is een partij die al door de eeuwen of door de jaren heen staat voor die samenwerking tussen burgers onderling in de samenleving, maar ook tussen de burgers en de overheid. En juist dat idee van dat je dingen samen oppakt, vind ik heel belangrijk. Omdat je dan niet het eigenaarschap bij alleen de overheid legt of alleen bij het bedrijfsleven. Nee, je moet het samen doen. En daar geloof ik in. Ja, en tegelijkertijd, ik vind ook als christen het heel belangrijk dat ook gedeelde normen en waarden terugkomen in de politiek. Dus het barmhartige verhaal, het verhaal waarin we met elkaar verbonden zijn. We zijn verschillend als personen, maar ons lot is gelijk. Ja, dat heeft mij heel erg aangetrokken tot het CDA. Ja, goede vraag. En waarom ben jij actief in de politiek, Wendel? Ik ben actief in de politiek omdat mijn passie, ik ben een politiek dier. Sinds in mijn leven, I've always been very much active in dealing with people and service for humanity. And I've been always looking for a better platform to serve. And there's no better platform dan het mensenwerk via politiek. So I was youth parliament president. I've created a platform, We Lead, which works on nation building and youth leadership. And after my studies, I came back and I did a lot, and people started seeing that I've always been, let's say, born to fit in the political system. Maar ik was een beetje, het was hesitant, het was moeilijk, maar toch, ondanks alle situatie, is politiek toch iets ook heel persoonlijks. Om te zeggen, als je verandering wilt zien, moet je verandering zijn. Dus I created the force, let's say, om binnen de politiek te gaan, binnen een partij en als nummer 2 daarin te stappen. Maar uiteindelijk, na 2 jaartjes die ook heel turbulent was in het begin van op het eiland, laten we zeggen de politieke arena op het eiland, lokale politieke arena, is er een verandering gekomen voor mij om in de conclave te gaan en vinden waar de reflectie van het gemeenschap zit, waar ik een balans kan vinden. En uiteindelijk is dat geworden de Nationale Volkspartij, de PNP. En ik ben na de fase nu nummer 4, maar het is... Ja, we zullen zeker weten ons best doen, want een nummer betekent eigenlijk... Het is alleen maar een nummer.
Het is de invulling dat we moeten geven aan die nummer en dat mensen kunnen begrijpen dat wij staan niet alleen maar op een nummer. Het is de mens die ons moet kiezen of die ons verhaal daadwerkelijk ziet om een designer te zijn van de nation, voor ons kiest op die nummer waarop we staan, om bijvoorbeeld bij jou in de Kamer te kiezen en bij mij om een statenlid te maken. Dus de nummer is alleen maar de service, de platform dat je krijgt om binnen te komen, als het verkiesbaar is of zelfs niet verkiesbaar. Dus politiek is iets dat bij mij bloedt. Ik lach daarom, maar het is alles. Iemand kan me om 3 AM bellen, dus vroeg in de ochtend bellen. En ik praat over politiek met heel veel liefde. Ik begrijp dat het allemaal gaat om mensenwerk. En de situatie nu bijvoorbeeld die we nu binnen de COVID krijgen, zie je ook dat het belangrijk is om de values, just like you said, de norms, de values te koesteren van het mens. Want het gaat er allemaal om dat wij goed in balans met elkaar kunnen zijn, omdat wij samen, dus de samenhorigheid, de rentmeesterschap, samen uit alle crises in de wereld eruit kunnen komen. En dat kun je zeker weten vanuit als een rolmodelfiguur binnen het politiek bereiken. Ja, en laten we daarbij ook benadrukken, ook voor de mensen die meeluisteren, dat het is juist jullie mening waar we naar op zoek zijn, Gwendol en ik. Wij hebben onze hand opgestoken, maar we willen heel graag in contact komen, juist met mensen die ook ideeën hebben of suggesties of juist ambities om dingen te realiseren in die samenwerking in het Koninkrijk. En Gwendol, daarom ben ik ook ongelooflijk blij dat we elkaar ontmoet hebben. Want ik denk dat dit ook een mooie band is om mee te beginnen. Dat we heel erg hopen dat in de komende uitzendingen, dit is uitzending 1, maar we gaan er nog 13 doen. Dat we ook in al die uitzendingen nieuwe gasten, waaronder jij, kunnen hebben die ieder weer een eigen verhaal heeft. Waar de samenwerking binnen dat Koninkrijk wat aan heeft. En als de verkiezingen zijn geweest en we zitten allebei op onze plek, laten we dat hopen. Dat we daar ook wat aan kunnen doen. Dus dat we aan weerszijden van de oceaan, dat we daar vertegenwoordiging hebben in de parlementen. Om zo ook die verandering te kunnen doen. Want daar gaat het natuurlijk uiteindelijk om. En ook die begrip dat wij allemaal in het Koninkrijk samen ook hieruit zullen komen. We hebben verschillende crisissen gekend. Het is ook moeilijk voor mensen soms te begrijpen hoe de constellatie dat wij nu zelf voor hebben besloten om samen te doen. Maar bijvoorbeeld, ik noem je, en ik ben ook een wereldburger, maar jij voor mij bent de resemblance of wat een wereldburger, een citizen, betekent. Jij komt als La Paz, Bolivia. Je bent geadopteerd in Nederland door een barmhartig, lieve familie die alles in je leven in stand heeft gebracht. Maar je had niet alleen maar die kansen gebruikt. Je had ook die kansen van een gemeenschap die verschillende kansen biedt. En ook gekoesterd, laten we zo zeggen. You took the chances. You created more chances for others in everything you do, with the Deal Foundation, for example, but also into politics. And right now, within the chances you have and the chances I have, this is the way we can create a bridge for people to understand there is no difference, that we are equals within the kingdom, and together we will bridge for more opportunities, do the best we can, and bring more ideals. For example, een schonere samenleving, a greener world. Dat is ook een van de idealen die je heel groot voor staat, maar ook armoede, die we ook in de Caribische gedeelte van de Koninkrijk kennen. En mensen denken soms dat je geen armoede kent van de andere kant van de Koninkrijk, waar je nu woont in Nederland. Maar het is ook de reality. Dus het zijn allemaal idealen die we ervoor vechten, maar ook met onze acties en onze plannen kunnen voortzetten.
laat me die vraag dan stellen. Waarvoor staat Jaap Jonkers? Ja, dat is een goede vraag. Nee, ik denk dat komt neer op twee elementen. Allereerst, ik geloof er heel erg in dat als het lot iets anders was geweest en ik was in La Paz gebleven, dan was ik een hele slimme schoenpoetser geworden. Hè? En dan, of een stratenveger. En ik had geen ouders meer, ik had geen broers of zussen meer. En het lot was dus, het leek heel erg somber. En door een geluk ben ik opgegroeid in Nederland, heb ik hier kunnen studeren, heb ik hier kunnen werken. En vind ik het ongelooflijk mooi dat ik nu ook een rol kan pakken in de politiek. Met jullie steun natuurlijk ook. En ik hoop heel erg dat het aan mij dus ook is om kansen door te geven. En dat is een van de idealen die ik heb. Namelijk op het moment dat jij in een achterstandssituatie zit of het gaat niet helemaal lekker in het leven, dat er dan iemand voor je is. En dat iemand die ook is die voor jouw belangen wil opkomen. En ik hecht natuurlijk enorm aan mensen die leven ook in economisch mindere omstandigheden. Ik vind dat heel erg. Hè. Je hebt terecht gezegd, ik ben de oprichter van Deal Foundation. Dat is een foundation die via ondernemerschap mensen probeert weer een inkomen te laten genereren. Door een eigen bedrijf te beginnen. En daar heb ik ook juist gezien dat armoede of mensen die moeten elke maand weer de eindjes aan elkaar knopen. Ja, daar moet je als politiek wat aan doen. En ik vind ook dat dat iets is wat ik heel erg hoop te doen. En ook voor al die Antilliaanse Nederlanders die in Nederland wonen, of je nou in Den Helder woont of in Rotterdam, dat je weet van op het moment dat het tegen zit, ja, kom dan naar mij toe, dan kan ik je helpen. Dan wil ik je helpen, een luisterend oor bieden, maar ook de vertaalslag maken van wat jouw mening is naar beleid. Hè? En dat we uiteindelijk op die manier ervoor zorgen dat we in de komende jaren structurele armoede halveren. En met name onder kinderen. Want laat ik daar duidelijk over zijn, Gwendel. Ik vind dat kinderen, die moeten alle recht hebben om zorgenvrij op te groeien en kans te krijgen om zichzelf te ontplooien. En daardoor later ook goede burgers te zijn voor het Koninkrijk. En het tweede ideaal is, daar hebben wij natuurlijk ook al vaak over gehad. Dat is, hoe gaan we om met onze planeet? Hè? En op de eilanden, maar ook in Nederland, wij leven in een lage delta, waar het merendeel van het land met een zeespiegelstijging toch wel gevaar gaat lopen. Of we moeten de dijken misschien verhogen, of we moeten andere maatregelen nemen. Dus ik vind ook heel erg dat als het gaat om die zeespiegelstijging als gevolg van de opwarming van de aarde, dat een serieuze zaak is waar we met z'n allen over moeten nadenken. En niet iets is waar we als een struisvogel ons moeten gaan gedragen en onze kop in het zand steken. Maar juist dat aanpakken, daar ben ik heel erg voorstander van. Dus dat zijn de twee zaken. En wat ga jij doen, Ben? Waar sta jij voor? Wel, daarom zijn we ook in deze brug. Want ik sta ook voor een greener Curaçao. Ik zit niet alleen maar in een groene partij om groen te zijn, maar ook het verschil te maken binnen het conscious en also de legislative part van de Curaçao om bewustwording van een groenere samenleving. I think about creating a Green New Deal, not only for the Dutch Caribbean, but also for all of us. Begrijp je? Dus we moeten heel bewust daarvoor zijn. En je hebt iets heel belangrijks gezegd over het spiegeling, dus de waterspiegeling die hoog gaat, die gebeurt ook bij Curaçao. Wie weet dat wij over 10 jaar bijvoorbeeld een handelskade hebben, which is een belangrijkste ding, maar soms is het niet de prioriteiten die we hier nu stellen. En het verschil is dat wij nu in onze kansen als new generation politicians verschil kunnen brengen. En wat wij ook nu aan het doen is, because dit is novum. Dus dit heb je nooit gezien binnen of bijvoorbeeld bij de politicus op de eilanden. En dit zullen we ook doen, maar ook armoede is een andere prioriteit. Maar bij mij is ook de reshapen van onze democratie.
De reshaping van onze democratie moet ook het belangrijkste punt zijn voor een meer dynamische democratie voor het volk. Het volk moet ook begrijpen wat er aan het gebeuren is, want I have to, in het moment is het, para mi pueblo por emancipar, mi meste por former. Dus om een gemeenschap te veranderen of om de gemeenschap mee te brengen, moet ik het ook educaten. Moet ik het ook die waarden en normen geven om te begrijpen wat er allemaal aan het gebeuren is. We hebben Tanja, dus Tanja die komt zo meteen binnen. Kijk, en we hebben ook een paar commentaren. Hey, yes. We hebben ook een extra paar commentaren, dus mensen die schrijven ook vragen voor ons. Dus laten we gaan voor die commentaren, want ja. Luti van den Berg, hebben jullie een regeringsprogramma en waar kan ik deze lezen? Dat vraagt Luti. En trouwens, voor jou ook, Jaap Jonkers, wat is jullie verkiezingsprogramma? Luti, Mashadanki. Ik ga eventjes in papier mensen ook tegen Luti, want Luti die woont ook in Nederland. En ik denk dat zij ook heel politiek actief is. Het is heel belangrijk dat internationaal die een vision worden aqui para cambiar a direção e poner na nossa coração da governação back. Então, o plano de estratégia coração é diferente. Nós estamos trabalhando pouco a pouco para apresentar essa aqui, depois que apresentar a lista, agora tem primeiro partido da lista, então não por sair ainda bisa tudo o qual a estratégia e o plano de partido que cultura em geral, pero a mim se por bisa é ponto na a mim para Petrobe tem democracia singular, que também cambia, que vira mais dinâmico, que é ponto mais importante, pero também economia verde, pero país verde. Je antwoord op Luti van den Berg? Ja, natuurlijk. Ja, nou ja, het is een goede vraag, Luti. Kijk, het antwoord staat op cda.nl. Daar staat een heel verkiezingsprogramma op. Maar ik zal het heel kort voor je samenvatten. Namelijk, het betekent, de titel is Zorg voor elkaar. En Zorg voor elkaar is niet alleen een titel wat een mooie titel is, maar het is ook een titel die heel erg slaat op de relatie in het Koninkrijk, denk ik. We moeten voor elkaar zorgen. Nederland voor de onderdelen en de eilanden in het Caribisch gebied en andersom. En waar ik heel erg voor sta, is dat we dat zorgen voor elkaar, dat we dat ook uitdragen. Hè? Niet alleen in woorden, maar uiteindelijk ook in daden. Richting het Caribisch deel van het Koninkrijk. Dus ik hoop dat jij samen met ons misschien ook een volgende keer wil bediscussiëren hoe we juist die samenwerking nog beter kunnen maken. Zeker. Net zoals bij ons is het met het hart met het hart voor de gemeenschap, voor de regering, voor het regeren. Laten we zo zeggen. Tante Tania, bombini. Dank je per invitarmi. Muito contento de te. E programa que tem inovação e com essa aqui não reparar e inovação com o Partido Nacional no 2013 de eleição de 2021. Muito hope contento com me por receber a invitação de participar e tem Abo e tem JJ Jaap Jonkers de CDA junto conosco. Y lo que nos incumbe también, comité teniendo doble. En nota zona doble, sí. Oh, en nota zona doble. Dus dan okay. Importante mic. Ja, nu? Oké, sí, ajá. Wak unso. Oké. Lo que me povisa, tá? Com a invitação que eu para estar presente no programa Jave é algo sumamente importante. Nossa jurisdição, nós vivemos em uma isla chiquito, a mim vivo na Holanda agora aqui, pero lo que me povisa é uma indicação e tu restan com papiamento, que você se vota consciente. É temporada de vota para fama, vota para cos, a passa. No 5 WAC é partido que ajuda nós.
Y de caso aquí, CDA está un link de un partido rumán de Partido Nacional de Pueblo. Entonces, si uso de oportunidad que nos haya, de caso aquí, una indicación, tengo topa, por ejemplo, ya de sangre latino, ya está comprendernos exactamente, ya está come ayaca, ya está come nos comida, ya está interesar de nos hendenen, entonces nos tengo de brug entre Holanda en Curaçao. Stop die brengen. Stop die brengen. Stop die pleita. Bang sembra paz. E bang agora aqui, me tenho visado coisa. Fico sumamente contento de mirar o Partido Nacional de uma diretiva novo. Respeito para mim. Also, a mim conhecer a mim e me sabe que gol é também inca. Curaçao para que. E aqui na Holanda, uma indicação tem que para que tu e será conhecido como, por exemplo, Jaap Jonkers. Sabe que para pé, sabe que é para nós do Caribe, então para junto e ori nós vamos cruzar brug e vai com nós para ajudar outro. A ideia de Jaap Gwendel é fabuloso. Tá bonzo e poasi. Bonzo, mamioso nos proberen. Ga je het vertalen, Wendel? Of heb je me begrepen, ja? Kan ik het vertalen? Ik heb het maar naar mate begrepen. Ik zal het straks voor je vertalen. Maar Jaap gaat wel... Jaap kan wel makkelijk het alles... Dus Fries moet hij voor ons vertalen, maar wij zullen het altijd voor hem wel in het papiament kunnen zeggen dat het is de samenwerking dat we hebben dat heel unieks en mooi maakt. Dat de link dat wij hebben als partijen samen met elkaar, onze historische banden, laten we zo zeggen. Maar ook nu, met de nieuwe natie, hoe mooi het is om verandering te brengen, dat mensen zeggen of denken dat het tijd is om to create war. But it's time to make peace. Het is tijd om verandering te brengen door vrede te stellen, door vrede met elkaar te stellen. En dat is onze enige manier. En met deze voorbeeld van Papiakou maakt het gesprek gezellig, leuk, maar ook interessant en diep. En diep voor het volk, het diaspora, om te begrijpen dat wij allemaal als mens centraal en belangrijk staan. Dus dat is in een nutshell wat Tanja ook aangaf. Ik moet wat leuks vertellen. Ja. Weet je dat Jaap Jonkers in het papiament zouden we hem JJ noemen? JJ is de naam van een oude nationaliste en hierbij met respect JJ Rodriguez, een van de oprichters van de Groene Partij. Toen onze opa met Dr. de Costa Gomez en de rest bij het begin van de partij begonnen zijn, was JJ Rodriguez. En JJ is in het papiament JJ. Dus vanaf vandaag noemen we je JJ in het papiament. Dat is de brug naar Nederland, naar Curaçao. Dankjewel, Tanja. Ik vind het een hele mooie bijnaam. Dankjewel. Dus vanaf nu ben je JJ Jonkers. Heel goed, heel goed. Ik ga hem gebruiken. Voor ons. Ik weet niet of we nog meer commentaren hebben. Dan kunnen we checken hoeveel mensen ook vragen nog hebben. Ja, heel leuk om jullie mening te horen. Wat doen jullie om de participatie van de burgers te bevorderen? In Nederland en Curaçao dat burgers willen en eisen van alles. Maar zelf ontplooien gebeurt bijna niet. Hoe staan jullie daar tegenover? Jaap, ik laat het eerst aan je en dan geef ik ook mijn antwoord daarop. Ja, nee, ik vind het een hele goede vraag. Want de dingen die we nu doen... En ik zou deze persoon ook graag willen uitnodigen om eens deel te nemen aan een volgende aflevering van Papiakou. Dat mag niet blijven bij woorden. En
een van de dingen waar ik Gwendal ook door ken, is dat wij niet alleen van de woorden zijn, maar ook van de daden. Kijk, de allereerste hangt natuurlijk wel wat af van de verkiezingen. Dat wij hopen natuurlijk allebei een plek in het parlement te krijgen, waardoor we ook de middelen hebben om uiteindelijk ideeën om te zetten in plannen en beleid. Maar op het moment dat het is gelukt, en dus dat we allebei vanaf maart voldoende stemmen hebben om het in het parlement te kunnen zitten, dan is de band die we nu vormen onderling, maar ook met luisteraars zoals u, dat is voor ons het doel. Ik denk dat we naïef zouden zijn als we zouden zeggen dat wij dit met z'n tweeën wel even kunnen rooien daar. Dat is gewoon niet de waarheid. We hebben mensen nodig zoals u, die ons helpen nu, maar ook op het moment dat we in het parlement zouden zitten, om ervoor te zorgen dat we bij de les blijven. En dat we de idealen die we vandaag uitspreken, dat we die ook vast blijven houden. En dat we niet ons laten afleiden door andere zaken. Gwendal, geef me even aan jou. Wel, alles wat je aan het zeggen bent, Jaap, is in excellentie, laten we zo zeggen, because it's the truth. Cambio, en ik zal het antwoorden voor meneer Henry, de papamento. Cambio no te comienza con lo qual solamente non sta primiti, per lo qual non sta así. Anto non sabini, ya acaba mostrando e seguro que Jaap, maneira eta ilustra, nos não aguarda para bevorder e desarrollo de nos não para depois de eleição. Não, nós sabemos atrás de nos vida acaba assim forma e já por exemplo as a microfinancing program de Sudil Foundation, a amigo We Lead Foundation, por exemplo, que o projeto não como binta assim não somente na Portugal, mas em região e também ajuda sempre para desenvolvimento de liderazgo e gente de nosso país. E não somente merece, a mim forma parte cardinal do rol para nós portem representante do Parlamento Europeu kuta di Afro-Caribische achtergrond. Que men rol nang ta kosten ko nosta papi di acto de bevordering di no sende nang. Anto ku Jaap, for example, tra un hende ku no solamente di bevordering no sende nang, di tour hende kuta de reino, tour cidadano kuta de reino. Because that's the uitgangspunt ku nosta mira. Anto ku e proyecto nang ku gedurende e periode aqui, nós que seguir apresentar, pero ku no solamente so com diáspora, para trazer arriba o ponto de diáspora. É diferença para por apresentar papo, tá assim para entender que é mira que nós mira para o futuro. E como geração nova de política, junto com gente com sabedoria, gente com conhecimento, empresário são exclusives, por exemplo. Então, empresário subir a website nessa hora, não propaganda, pagar, mas não pagar. www.kirosaexclusives.nl Anto bota bestel bo ayaka bocos que menta costan con nossa si pa yende desarrollar outro. Anto não pa boso pa junto como comunidade e não pensa que tur costa do governo, pero também que nós como cidadão, wij als burgers zelf kunnen doen bevorderen van onszelf, maar ook van onze mensen. Dat is het belangrijkste. En dat kunnen we aanbieden. En met het platform dat we krijgen als politicus, nós trabalhamos nosso máximo para executar. Essa é a realidade. E nós temos mais perguntas. Nós técnicos também mandam toda pergunta, não seguro essencial para nós por contestar, ou comentário, não que nós vinha. Share, like, porque nós estamos chegando nos última parte, seguro, para que nos programa, but share, like, jullie thema is zorg voor elkaar. Hoe denken jullie, Luti, hoe denken jullie dit te bereiken met Rutte 4 of gaan jullie meer links zitten? Jaap? Ja, nee, Lutti, een hele goede vraag. Ik zal meteen kleur bekennen. Ik ben meer van de sociaal-christelijke kant dan van de conservatieve kant. Ik ben ongelooflijk blij dat met de idealen die ik heb, dat dat er een plek op de lijst in zat. En als het gaat om beleid van de partij, dan ben ik ervan overtuigd dat met Wopke Hoekstra als nieuwe lijsttrekker
dat we vol in het midden gaan zitten van het politieke spectrum. En dat midden, dat is wat mij betreft echt een plek waar het CDA thuis hoort. En als wij daardoor wat meer stelling moeten nemen tegen andere partijen, dan gaan we dat doen. En als het gaat om Rutte, dan wil ik heel graag één ding meedelen. En dat is dat Rutte deze week wel heel erg door het ijs zakte met de belastingtoeslagenaffaire. En dat de Rutte-doctrine van dingen vergeten, dingen niet meer kunnen herinneren of dingen kwijt zijn, dat dat wel iets is waar ik klaar mee ben. Nou, we zijn allemaal planning voor de nieuwe lijsttrekker van de CDA. Ja, de nieuwe lijsttrekker van het CDA is Wopke en daar ben ik ongelooflijk blij mee. En ik denk dat de meeste Nederlanders daar ook blij mee zijn. Ik wil even iets zeggen. Ik krijg ontzettend veel apps dat mensen denken dat ik weer in de politiek ben gegaan. En dat ik bij de PNP op de lijst zal staan. Als ik op Curaçao had gewoond, dan had ik niet vandaag, maar eergisteren me weer aangemeld bij de Nationale Volkspartij, bij de Partido Nacional del Pueblo. Ik ben daar gebracht door mijn ouders, mijn vader en mijn moeder. Die hebben me met de hand, toen ik baby was, naar de Casi Pueblo gebracht. Ik ben een jaar ergens anders geweest, maar die partij die bestaat niet meer. En ik ben inmiddels terug thuis. En waar is het beter? Bij je moeder thuis. Dus ik raad iedereen aan die op Curaçao woont om zich te melden bij Casi Pueblo. En de Nederlanders die in Nederland wonen, je moet stemmen voor de persoon die je helpt. Je hoort hier een jonge politicus met ambities om onze mensen te helpen. Je kan me zeggen van ja, als ze niet gekozen zijn of al in de campagnetijd beloven ze alles. We zullen de link plaatsen van de website van Jaap. En dan zal je zien dat hij een hart heeft voor het helpen van mensen. Net zoals Gwendel en net zoals ik. We zijn gewoon geboren om de anderen een hand te geven. Ongeacht of die hand gebeten wordt of die hand gekoesterd wordt. Maar we hebben een hart om te helpen. Dus mensen die nu naar dit programma luisteren, volgend jaar maart hebben jullie maar één keuze. En dat is de kleur groen. In Nederland heb je... En je hebt de kleur groen. Je hebt nummer 27 van de CDA. En in Curaçao de kleur groen. En nummer 4. In Curaçao zeggen ze quater tabella. Dat betekent bij de doden heb je 4 kaarsen nodig. Maar nu gaan we die kaarsen uitblazen om een feest te vieren. Want we zullen merken, je zal merken, Gwendel, geloof me, opa Arco, waar hij is, zal hij je beschermen. Want je bent onze trots en we gaan ervoor. Ja, heel goed. En ik wil daar gewoon één ding nog aan toevoegen. Laten we voor de laatste commentaar gaan. Sorry. Ja. Ik zou er nog één ding aan willen toevoegen, namelijk, en dat is dat voor iedereen die nu luistert... Ja, dat voor iedereen die nu luistert of meekijkt, we zijn heel benieuwd naar jouw mening, uw mening. Dus geef je op via het programma of laat het Gwendel of mij weten dat je graag een keer een gast wil zijn in dit programma. Want het lijkt ons ongelooflijk waardevol om juist met jou te spreken om in de komende uitzendingen, om erachter te komen van wat leeft er in jouw wijk, in jouw buurt, in jouw gemeenschap. En hoe kunnen we ervoor zorgen dat we samen nog sterker staan. En we hebben een commentaar. Ik denk ook dat we ook misschien onze next gast ook hebben. Want het is meneer Harry Isinja. En die vraagt, ik wil zeker mijn steutje bijdragen. Ik heb heel veel kennis en kunde bijvoorbeeld in de wooncoöperatiebranche. Waar ik zeer veel problemen zie. Bijvoorbeeld huisvesting en dergelijke. Een belangrijk punt is dat de pas en toewijzen van blok heeft meer schade gericht dan oplossing.
Meneer Nou, Henry, we want to see your face for our next episode. Dus we zijn ook dankbaar dat je ook eentje wil bijdragen. Het is heel belangrijk dat wij samen met de diaspora ook deze gesprek gaan. Het is niet papier koe me, het is papier koe. Dus in gesprek gaan met iedereen. En Jaap zegt het ook. Dus Jaap, als je iets wil vertellen over de woningcorporatie, over de belangen bijvoorbeeld? Nee, absoluut, Gwendol. Op de Hoe vraag meer van meneer gasten, Henry? Ja, nee, absoluut. Hoe meer gasten, hoe beter. Dus Henry, Ja, ben je welkom. Ja, ik ben er. Hoe meer gasten, hoe beter. En meneer Henry, welkom. Maar ook andere mensen die nog willen aanhaken, laat het gerust weten. Ik denk zeker dat we ook wel 2 gasten kunnen herbergen in deze show. Gaan we het ook hebben Ja, wat zeker, jij voor zeker. de Antillianen hier gaat doen, Jaap? Want we hebben eerder gesproken, al zal het in de volgende programma zijn. Je kent de projecten die we hebben gehad van Loramang en je staat er 100% achter, Gwendel ook. En we willen, kijk, er was heel veel commentaar dat er geen Antillianen op geen enkele lijst staat. En dat we niet erkenbaar zijn, of zeg je, representative zijn op de lijsten. Maar kijk, we maken er iets moois van. En ondanks er geen Antilliaan op je lijst staat, sta jij met een open hart voor de Antillianen. En dan gaan we dat ook bekendmaken. En de plannen die we hebben voor de minder bedeelden, om ze aan hun brood te helpen. Wat wij nu doen, is samenwerken, zoals je weet, met verschillende huisvrouwen en ondernemers. En dat wij dan de brug zijn om hun producten door te verkopen. Maar hun producten zijn exclusief van Curaçao. Uit de Curaçaose samenleving. En jij hebt ook jouw ideeën over dat manier van werken. Dus misschien is het dat we er volgende keer over zullen hebben. Wat we in Papiamento noemen Loramang. Gwendel? Zeker. Dat de mensen weten dat jullie ook staan. Ja, Dat jullie niet de mensen een voedselpakket willen geven. Maar jullie beiden hebben de ambitie om de mensen een vissershaak met lijn en as te geven. Dat ze hun eigen vis leren vangen. Zeker weten. Zeker weten. Precies. Pas palabra. Jaap, je wou wel iets zeggen voordat we gaan. Nee, ik wou alleen als afsluiter zeggen. Ik wil alleen als afsluiter zeggen, ongelooflijk bedankt voor het luisteren iedereen. En ja, tot de volgende keer waar we het uitgebreid gaan hebben over wat we kunnen betekenen voor Antilliaanse Nederlanders hier en mensen die op de eilanden wonen. Zeker weten. Dan Tania, ultima palabra. Ja, dankjewel Jaap, dankjewel Gwendel. Ik denk dat het heel belangrijk is wat Jaap net heeft gezegd. We moeten deze platform gebruiken, dat de mensen weten waar wij voor staan. Wij staan ervoor om mensen dat ze op hun eigen benen kunnen staan en iets doen of hun de kanten pushen dat ze iets voor zichzelf kunnen betekenen en hun eigen brood kunnen verdienen. En dat je in deze programma voeding krijgt, voeding voor je hart, voor je hersens en dat je een beter mens wordt en dat je ook kan zien hoe je jezelf kan helpen of een ander kan helpen. Ik dank jullie voor de aanwezigheid, dat ik aanwezig mocht zijn en tot gauw. Tot gauw. Zeker, zeker. Me te agradeci, turhende, papia ku, te pa botambe, papia ku, te pa nos por hibun conversação directo, abrir, liber, para nos por compreender que é brug mais importante. Nos mestera hora que tá mira
conjunto e solidário nós está com o outro. Porque esse é a coisa mais importante. Tenho que começar com nós mesmos. Papi com Yap, papi com Tânia, papi com Turrende, papi com Rende, papi mira de verdade com nós também. Mas, danke, até a próxima vez.